Hoi, ik ben Tara en ik doe mijn tweede aflevering over dit tuigje. Ik zal je straks laten zien hoe je het aan moet doen. Ik kan het nu hopen, ja, ik denk dat je het nog niet goed zien. Maar eigenlijk wordt het doen. Ik ga je vertellen wat je allemaal nodig hebt. Tot zo, wat je nodig is. En snoepstukjes. Meer niet. Misschien kan je hem zo beter zien. Dit is een stukje deze mond. En dit gaat op zijn rug. Deze twee dingetjes komen om zijn vleugel heen. Ik zal hem even aandoen. Zo, hij is aan. Ik hoop dat je hem mooi vindt. Ik zal hem even beter laten zien in het licht. Dit is zo zijn bekje. Dit op zijn lichaam. Oké, we gaan beginnen. Je maakt vingers een soort driehoekje. Zo. Dan pak je twee elastiekjes en die doe je er bovenop. Zo. En dan doe je nog een keer en dan nog een keer. Dus nog 2 keer. Kijk, ik heb het nu gedaan. Dan moet je ongeveer dit hebben gezien. En dan... Oh, sorry. Dan doe je dit gedeelte naar je angelringen toe, als het zo zit. Dan haal je weer af. En haal je weer goed in deze twee vast. Nou pak je 1 elastiekje. En die haal je door die 2 heen. En dan leg je een knoopje. Kijk. Nou pak je deze 2 uiteindes. Dan pak je nog een elastiekje. En het elastiekje haal je door die 2 uiteindes heen. Kijk, iets zo hangen. En dan even aan de 2 kanten haal je door de andere kant. En dan trek je het aan. Zo heb je een knoopje. Kijk, dan heb je aan alle 2 kanten nu gedaan. En nu ga je deze bij elkaar pakken. En leg je daar een knoopje in. Zo, kijk. Deze 2. En dan hou je 1 elastiekje door deze 2. En dan leg je op de ene manier weer een knoopje. Kijk, en dan moet je dit hebben. Voor zijn bekje. En dit is op zijn rug. Nou, pak je weer 2 elastiekjes. Dan pak je er dan eentje van. En dan maak je een knoopje aan de zijkant van het elastiekje. Wat je net nog over had. Zo, kijk. Nu heb je daar een knoopje gelegd. En met het andere elastiekje doe je dat ook. Weer aan de zijkant van hetzelfde elastiekje. Zoals je net een knoopje had gelegd. Zodat je 2 dingen voor de vleugels hebt. Kijk. Dat heb je net zo in dit elastiekje. Dit was het eerste elastiekje. Daarna kwam deze. Kijk, en nou is die af. Dan kan je hem aan gaan doen. Ik doe hem even aan. Hij is aan. En hij is klaar. Nou, dit doe ik tot de volgende video. Doei!